Nou, ik geef jou dan de ene laatste. Oh. Nee? Oh. Nee, jij hebt meer. Je hebt 5000. Zeg maar, ik denk dat jij waarschijnlijk heel goed kan tekenen. Je hebt een tekenkanaal of zo. Zoiets verwacht ik. Ik ben Aarti Geiding, ik ben 29 jaar. Ik ben de eigenaresse, co-founder van de agency. We leveren social media strategieën, social media onderhoud, content creatie en branding voor bedrijven die beter uit de verf willen komen online. Social media maakt mij helemaal niet uit. Ik heb 300 volgers en dat zijn allemaal best wel close friends. I don't care. Ik ben Dave, ik ben 23 en ik studeer nog steeds. Wat is de vraag nog meer? Voor hoe weinig ik post, vind ik dat ik vrij veel volgers heb. En ik heb laatst ook mijn engagement gemeten. Dat is 7,3%. Volgens mij heb ik nu 300. Ik had een tijdje iets meer, maar toen heb ik zeg maar allemaal mensen eruit gehaald die ik niet kende. Als er straks een heel beroemd iemand tussen zit, het spijt me dat ik je niet ken. Dat is wel echt een ding. Mag ik me omdraaien? Ja. Oh, wauw. 411, oké. Dat lijkt een persoon die voor vrienden en kennissen post. Ik zou in deze categorie vallen. 946 volgers. Dat vind ik veel. 1431 volgers. Is een nano-influencer. 5567 volgers. Dat vind ik belachelijk. Als je dat hebt bereikt, dan, dan gaan de gelddeuren beginnen langzaam open te komen voor je. 45.700. Hey, dit lijkt wel een staatsloterij. Ik ga iets uitdelen, jongens. Even gefeliciteerd, ja. Dit is gewoon een serieuze influencer die een fulltime job hiervan kan maken. Dit is allemaal niet persoonlijk, mensen. Dit is puur op jullie uiterlijk. Dat is onmogelijk ook om te doen. Hoe leuk je uitstraling ook is, het gaat echt om de kwaliteit van content. Ja, boys onder elkaar, 411. 5000. Jij 45.000 volgers. Mag je niet zeggen, hè? Dat mag jij zeggen. Ja. Mevrouw met de highlights. Of mevrouw met de mooie krullen. Deze is voor jou. Dan krijg jij van mij deze. Vanwege de make-up. Ik geef deze aan jou nu. Jij bent ook beauty lifestyle en business ambitious lady. En nou kijkt iedereen thuis waarschijnlijk van, wat een sukkel. Hi. Hi, wat is je naam? Michelle Anthony. Dat telt niet als een vraag, toch? Wat zijn je hobby's? Ik doe meer aan misverkiezingen en ik ben ook model. Dat. Misverkiezingen. Ja, eigenlijk moet mijn tweede vraag zou eigenlijk moeten zijn, wat wil je voor wereldvrede en zo, maar dat gaan we niet doen. Dus ik gok dat je tussen de 18 en 24 bent. En naar aanleiding van ook je presentatie denk ik dat dit klopt. Ja, nummer 2. Hi. Hi. Ja, het lijkt me wel alsof ik een soort vleescheck aan doe. Maar dat even is een rondje draaien. Ja, oh ja, ja. Perfect. Hoe oud ben je? 21. Wow, had ik niet verwacht. Oké, wat doe je graag in het leven? Ik tennis graag en ik zing graag. Tennis en zingen. Oké, ik hou me erbij, dankjewel. Oké. Wat je ziet is, zodra je op een account komt met veel volgers, dan geeft dat gelijk een bepaalde geloofwaardigheid, een bepaalde credibility. Mijn advies altijd is als je op een pagina komt en je wilt die beoordelen op basis van hoe groot is diegene. Kijk dan niet naar het aantal volgers alleen, maar kijk ook, klik op de laatste post of op de laatste paar posts. Kijk even hoeveel likes heeft diegene en hoeveel comments heeft diegene. Want de comments en de likes, die combinatie zorgen voor de engagement. En dat zorgt eigenlijk voor de invloed van de influencer. Mevrouw, nummer 3. Ik kan wel steeds domme vragen stellen, maar ik moet wel even met iets inhoudelijks komen. Als je naar een feestje toe gaat, hè, weet de fotograaf je altijd te vinden? Nee. Nee? Wat neem je mee op vakantie? Mijn telefoon. Shit, heb ik ook niets van. Dat was hem alweer. Ja. Fuck. Wat doe je graag in het leven? Creatief bezig zijn, video's maken. Oké, interessant. Je bent een content creator, maar of je het promoot op social media, dat is een tweede, dus dat weet ik nog niet. En hoe je content aanslaat, dat weet ik ook nog niet. Dus dat zegt nog niet heel veel over je volgersaantal. Gebruik je TikTok? Ja.
Kijk. Ik hou me hierbij. 5000. Dit is goed. Wat heb je gestudeerd? Marketing. Marketing, ja, shit. Wanneer heb je voor het laatst iets gepost? Gisteren. Oké. Okay. Eigenlijk wil ik gaan vragen over je spelletjes speelt en zo, want dat verwacht ik bij een jongen. En eigenlijk is dat heel raar, omdat ik dat niet bij de dames had gevraagd, want jullie kunnen ook spelletjes spelen. Misschien was het wel gisteren na 3 maanden, dat weet ik niet. Oké, Hou jij een dagboek bij? Nee. Ik gok, mijn gevoel zegt dat jij meer volgers hebt. Maar wat ga ik nu hiermee doen? Ik heb het gevoel dat ik bij jou... mis zit. Jij hebt meer dan je eigenlijk... Dan je nu in je handen hebt. Dit is het. Oké. Okay. Ja. Kom maar op, jongens. Dit is het. Okay. Meer dan dit kan ik er niet van maken. Kom op, doe die wave. 3, 2, 1. Shit! Hebben we geen bellijn of zo? Dat ik gewoon iemand kan bellen of 50-50 of jij dan of zoiets? Wow! Ik heb er wel 1 goed! Yeah. Ja, dat vind ik wel echt leuk. Nou, ik hoef niet meer mijn bordje te switchen, want die hebben het goed. Nou, in het dagelijks leven dan doe ik mee aan misverkiezingen en ook positieve modellenfoto's. Helaas, je had niet de goede keuze. Ik heb 946 volgers. Yeah. Ik post hier en daar soms wel eens wat met zingen of zingvideo's, maar doe er nog niet zo heel veel mee. Ik heb 1400 volgers. Ja. Ik ben niet super actief, maar af en toe deel ik tips over haarverzorging. Nou, daar gaan wij weer. Ik wist het! Ik dacht ook zo van, hij was veel te... Oké, maar sorry, het is niet zijn moment, het is eerst jouw moment. Ik post wekelijks over body positivity en... ook in de vorm van het feit dat ik een onzichtbare beperking heb. En daar vlog ik ook over. Wat is er? Ik heb een vorm van reuma, fibromyalgie en dysthymiastoornis. Mm-hmm. En dat is psychisch. Okay. En ik denk omdat het niet altijd positief is dat mensen dat minder snel leuk vinden. Dit is ook de reden waarom ik dus dat hele social media zo raar vind. Want je kan niet, wat ik al net eerder zei, je kan niet helemaal jezelf zijn. Je kan niet ook de nare dingen van je leven posten. Het moet altijd zo beter, mooist en leuk zijn. Maar dit is juist heel erg belangrijk. Nou, volgens mij krijgt ze een handle, toch? Krijgt ze een beeldje met wat er post? Ja, dat verdient meer Dankjewel. Volgers. Onze YouTube-ster, zeg het maar gewoon. Ja, ik heb wel ge-YouTubed, maar ik doe momenteel Instagram. Daar deel ik feitjes en weetjes over. Yeah. Over van allemaal verschillende onderwerpen. Mm-hmm. En ik post per dag ongeveer 15 stories. Superleuk, dankjewel. Yes. Ik wist het. Dit is wel, ik vind het wel interessant, want wat je dus eigenlijk ziet is dat er dus absoluut geen touw aan vast te knopen valt. Al heb je superveel kennis van Instagram of van social media en weet je eigenlijk alle feiten. Je bent nog steeds aan het gokken en het blijft nog steeds een vooroordeel.